naam is Vrouwtje Hofma, ik ben 53 jaar. Kom op jongens, terug! In het dagelijks leven ben ik ondernemer, ik heb 3 groothandels in automateriaal. En de rest van mijn tijd vul ik mijn vrouwenvoetbal. Ik ben voorzitter van de stichting SC Heerenveen Vrouwen. We binnen in Nijwanne. Maar de speelsters van het SC Heerenveen Vrouwelijks Alvertal jouwt Vrouwtje hier een kliniek ons kwalben van het Heerenveen. Jongens en famkes, troggenwaar, om de band in beweging te krijgen. En boven dat om het vrouwelijks voetbal van SC Heerenveen onder de aandacht te brengen. Mijn doel is natuurlijk om deze club op de kaart te krijgen, om vrouwenvoetbal op de kaart te krijgen. Dat is het allereerste. Maar wat voor mij het allerbelangrijkste is, dat ik deze vrouwen die hier binnen, dat ik die de kans aan ken om hun sport uit te oefenen. Topsporter, hè? Ik zeg altijd, mijn motto is, als het nou Kikperie is, of die is Verna Kalma, of die is Justine van der Werf, of, maakt het voor mij net uit, moet niks uit, maatje. Als je langs het Abelense stadion rijdt, dan denk ik, daar wil ik spelen. Dat is mijn droom. En dat moet net uit, maatje, als je man of vrouw bent. Aan de kant, niet op het veld, jongens! Meisjes! Hier, nog één. Ja! Doe maar. Ik had Vrouwtje genomineerd omdat zij heel veel voor ons betekenen had. Ze had steeds maar, toen Heerenveen bijna failliet ging eigenlijk, steeds maar ziet zij bij ons in het bestuur en had ze echt de rol op haar naam. Dat zij echt Heerenveen weer de hecht inbracht had, steeds maar. Echt een powervrouw. Ja! Zij is wel echt iemand op de achtergrond die gewoon keihard voor ons werkt. En dat merk je nou ook. Alles is volledig positiever en alles ziet er gewoon in de toekomst echt heel goed uit. En ik denk dat zij daar wel in van de grootste in is West om dat voor elkaar te krijgen, zeg maar. Zij krijgt lang trots dat het wel lukt, zeg maar. En dat is wel echt super om te zien.